Achte heer Hoijmaier, beste Onno. De Gerrit Benneprijs 2021 is voor jou. En meer dan terjochten. De jury is onder de indruk van de eindeloze ideeënstroom van Hoijmaier en zijn vermogen om die in zo'n variëteit aan uitingsvormen te vertalen. Zijn onderwerp is de dierenwereld, maar in het bijzonder die van de niet bestaande vogels. Hij bedenkt ze, geeft ze zelfbedachte namen en beschrijft hun imaginaire levens. En dat alles op een absurdistische en uiterst humoristische manier. Ik hoor je niet want dat een jekje. Als provinciaal bestuur ben wij verschrikkelijk wies met het feit dat jou nomineren wien voor deze prijs en dat jou deze prijs ik krijg. Kom even nog voor. Ga je een beetje? Ik heb hem. Oké, Ja. Misschien wil je ook nog wat zeggen? Ja, ik moet ook natuurlijk nog wat zeggen. De nachtspecht, de Duitse reiger, een grote gele fruitpikker, kleine gele fruitpikker, bruine fruitpikker, kuifhans, zomp, kleine zomp, veldspikkel, boomspikkel, tuub, goudpukkeltje, rijnduiker, kaasvogel en natuurlijk de kerstvogel. Dank u wel. Ja, ik vond het grappig.